Tja, dit is Harkema's Boys TV. En die weten alles bij deze club. Ik ben op zoek naar de goals. De goals zijn daar. Op veld. Het is dit hier de grote vraag die libbet bij alle supporters van Harkema's Boys. Waar maakt het de goals? Ik heb een vraag. Ik ben op zoek naar de goals. Je bent op zoek naar de daar zit hij in en daar zit hij in. Ja, nou is de grap wel oer. Ik bedoel het letterlijk. Waar scoort de doelpunten? Want ze binnen haar een topscorer van Vlienier kwijt. Kian Visser maakt 38 doelpunten voor de club. Maar hij ging deze simmer oer naar Cambuur. Ja, dat is wel een aderlating, maar deze jongen die had zo'n volle zin om het in profvoetbal te proberen. En dan mag die jongen dat kon ze altijd gunnen. Ik hoop dat het maakt en dat het net maakt dat er hier misschien wel eens komt. En dus is hij voort. Maar dan, waar hebben we daar? Tada, Kian is back. Maar wel als supporter, als voetballiefhebber. En hoe gaat het dan vandaag? Gaan ze me allemaal overhalen om weer terug te komen? Ja, dus komen sommigen wel bij me toe van als het niet wil, kom dan terug. En, dus ja, het is altijd mooi als mensen dat zeggen. En ik had een paar keer vragen, maar hij komt echt het veld net in. Dus, het is voor nou echt even een vraag. Waar maakt het de goals? Je hebt niet veel voetbalverstand, dus als ze maar gemaakt worden, vind ik het al lang best. Maak even zien. Wij zijn er net zo Rick de Boer. Rick de Boer. Ja, nee, ik denk sowieso dat Rick natuurlijk goed in vorm is. Maar ik denk dat er omheen ekke jongens de goals en meidjes kennen. Thomas Prinsen zit ze er wel weer in. Jury komt er weer om. Dus ik geloof daar best wel in. En de andere jonge jongens die kunnen ons nog wegriepen. Dan op naar de wedstrijd. Staphorst thuis. Krek promoveert Staphorst en dus is Harkema favoriet. Dit is trouwens Rick de Boer. Zit al langer bij de club, maar krijgt toch dat Kian Vot is de kans. Hij scoorde Vlienieweke voetendaallijks 2 keer. Scoort hij er dan haast 40 dit seizoen? Zeker niet. Nee, ik denk dat ik mijn kruid al aan het verschieten ben, helaas. Nee, ik ga er geen 40 maken. Maar als we boven de 10 uitkomen, dan ben ik ook wel heel tevreden. Nou, dus ik net de naaie Kian. De Boer is wel actief op het veld. Krijgt hier een diepe bal. Maar geen uitreding mooi. Het bloedt lang 0-0. Maar dan, voor het skoft, dit schot. Thomas Prinsen. In plaats van Kian is het nu Thomas Prinsen. Nou, dat zou mooi zijn, maar 36 heb ik nog nooit gehad in een seizoen. Maar we gaan ervoor. Het skoft in mooi 1-0. Harkema's Boys is volle beter als promovende Staphorst. Het is nog betierd, maar de doelstellingen voor dit seizoen, die liggen er al. Als je de doelstelling is al jaren om gewoon stabiel bovenin te doen in de tweede divisie. Maar we hebben natuurlijk de ambitie en de droom om toch nog een keer te promoveren. Maar het heegste amateurniveau dan. Nee, het heegste amateurniveau. Dat willen we graag mee. Dan de tweede helft. Minuut 64. Corner Harkema. En daar is hij er, Rick de Boer. 2-0. En net 2 keer dezelfde? Nee, 2 keer een oren doelpuntenmaker. Aha, dus dat is het idee dit hier. Ja, zeker. Je hebt gewoon 5, 6 jongens vooraan die best wel kunnen wisselen. En ook niet op dezelfde plek moeten blijven staan de hele wedstrijd. En die moeten gewoon allemaal richting de 10, 12 goals. Nou, doe je dat, dan speel je gewoon een goed seizoen. Harkema voetballt de wedstrijd uit. Ze winnen mooi 2-0. Eerste 2 wedstrijden winnen. Dat belooft wat voor het dier. Harkema sjocht naar de toekomst. Maar toch doe ik voor de allerlaatste keer de camera op Kian. Want dat seizoen van Vlienier, we hadden er voor het laatste hoor, maar het bloed legendarisch. Die 40 van Kian, die vergeten ze nooit weer. Nee, dat hoop ik niet, nee. Dus nee, die gaan in de boeken, ja. Zeker.